Vandaag staan we op de markt in Oostburg waar we gaan uitzoeken hoe de winkelier zich door het koude weer slaat. Goedemorgen. Hey, dag, goedemorgen. Mag ik u wat vragen stellen? Ja, zeker. Ja, we waren benieuwd hoe een koopman zich voorbereidt op zo'n koude dag als vandaag. Oh, goede vraag. Want je moet je daar echt heel goed op voorbereiden. Ja? Ja, absoluut. Want, nou kijk, dat begint al met 's middags eens gaan kijken hoe het weer zich gaat ontwikkelen. Oké. Dus ik ben normaal nooit met het weer bezig, maar als ik op de markt moet staan, dan ga ik me met het weer bezighouden. Ah. Dus ik ga kijken van, ik ga naar de weersverwachting kijken van de komende dagen. Ik ga naar buienradar kijken. Dus ik ga gewoon beoordelen van. Ja, en ik ben niet zo'n ervaren koper, want ik ben eigenlijk maar een tijdelijke marktkoper. Dus ik ga ook nog een collega vragen die hier vlakbij staat. Die ga ik opbellen. Zeg, wat denk jij morgen? Nou, daar begin ik mee. Romance will soon be ours, an outdoor paradise for two. Heeft u veel last van de kou als u achter de kraampjes staat? Nou, ik zelf persoonlijk niet, want hier, dat zien jullie natuurlijk niet, maar ik heb hier een heel klein kacheltje staan, dus dat houdt ontzettend goed de kou tegen. Ah, Dus dat is handig. het werkt perfect. En vandaar dat ik ook hier sta natuurlijk, want het is hier aangenaam warm. Ja. Er komen zeker toch wel een stuk minder mensen, ondanks de kou. Ja. Ja, de mensen die nu komen zijn natuurlijk komen doelgericht naar de markt, sowieso. Maar ja, de klandizie, dat houdt niet over natuurlijk met zo'n weer. Dat is weer maar zo. Maar ja, dat is niet alleen naar de markt, dus dat is in de winkels is dat ook natuurlijk. Dus ja, wij moeten ook proberen een kostje te verdienen. Dus al met al, we gaan toch maar naar de markt. Alhoewel het thuis natuurlijk wel lekkerder is bij de kachel. En doet u zich ook voorbereiden met extra kleding voor de kou? Ja, je wilt niet weten wat ik aan heb. Nou, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Ja, ik ga echt geen showtje geven nu hoor. Dus, maar ik heb verschillende truien aan. Ik heb warm ondergoed aan. En een vliesvest zoals je ziet, een lange onderbroek. En een gewone spijkerbroek. Dus, Ja, dank u wel. alsjeblieft. Zo te zien zijn de winkeliers goed ingepakt, maar ik snap waarom de burgers liever thuis achter de kachel blijven zitten.